jongens doen ondertussen tijdens het roeien aan Scrabble. U hoort het, dames en heren, het woordje roei proberen ze te leggen. Waarom had de organisatie nou gekozen voor een dorpenslag? Dokkum is regiostad van Maat-Eerst-Friesland. De gemeente wordt alleen nog maar grutter. We kamperen hier zelfs Dantumerdeel erbij, waar-wit. Dus het wordt grutter. En dan is het heel belangrijk dat een plak wit werd de mensen die altijd naar Dokkum komen, dat die bij Dokkum jaren en dat wij bij hun jaren. En daarom willen we dit onderdeel in de hele administratiedagen, maar zeker de eerste jongen, willen we dat steeds meer onderstrepen. Waardoor dit met z'n allen, net alleen nog Dokkumers, maar alle dorpen en gehuchten om Dokkum heen. Ja, en dan heb je besloten een dorpenslag. Hoe ging je dan verder? De activiteitencommissie had dit betocht. Ontzettend leuk idee. Er moet natuurlijk wat misgaan kunnen, er moet een beetje wierd worden, er moet street in zitten. Die dwarpen onderling, daar is natuurlijk niet in de beste en niet in de minste, dus dat moet verschil leren kennen. Nou, dan en bij op het wetter natuurlijk. Administratiedagen git op en om wetter. Dus ja, dan is een combinatie die dan eigenlijk vrij snel maken is. Waarom doe je dat mij? Nou ja, het lijkt me op zich wel een leuke uitdaging. En het is wat apart. En doe je eerst aan de kant te brullen? Ja, ik ben de bruller en eventueel als het al misgaat met je, dan kan ik in springen. En wat zijn nou de beroemde kreten om zo over de streep te krijgen? Nou, dat is ja en djip. Djip hel je. Hoe hast dat zo'n team nou bij elkaar kregen? Die had een dwarsbelang en ietsje die had echt alle waarden om een groep binnenwanden te krijgen. Nou, en dat is goed geslagen, dus zij is dan ongeveer. En wie de groep op tijd kleer, hij hem het trainen kind? Ja, we hebben wel getraind. Ik denk liever vol als de oren, maar misschien even een liedverhaaltje, maar wie ziet het nog niet in tafel en ik zei het je me zo van ik ga naast te roeien. Nou ja, ik zei, ik ga misschien wel net mij, maar ik ben als extra. En nou, hij zei, maar wanneer had men dan traind? Nou ja, dus dat hebben we net in. En wat is nou het moeilijkste daar op het wetter? Ja, goed, conditie. Nou, echt een soort conditie en ja, op karakter trots zetten. Maar op een gegeven moment krijg je na een paar tellen, dan krijg je de verzuring die slaat aan en dan is het op karakter gewoon te roeien. En zo je dat wordt het hier niet uitgeput, dus die zelf. Volgend jaar weer? Ja, dit zit er goed. Ik denk dat het is de eerste keer. Hè? Dus jongens hadden het voor de eerste keer deel zitten en al met deze belangstelling. Erg mooi. We weten nu al dat de dingen beter nog kunnen, maar dit had heel volle inzicht om volgend jaar tot een nog groter evenement te groeien. We hadden het ook met het bungee roeien. Dat hebben we hier sneun midden. Dat is lieds begonnen achter het podium en dat is nu tot een van de grootste sportieve successen uiteraard van de activiteitsdagen.